Hallo, mijn naam is Patrick Wittenanger. Ik ben een van de predikers hier in Deer Church. En ik wil vandaag metdelen met jullie een ding wat we ons doen hier voor hoofs. Het zijn twee dingen wat ik besonders beobacht wanneer ik met mensen reden doe in de laatste paar maanden. Eerstlich, ik geloof vele van ons, we zijn meid. We voelen ons meid, want we gaan zijn waar onze wereld weggegaan is van dort wat normaal is. En we gaan niet voor de tijd vingen, onze weg vingen door der. Een tweede ding is, vele van ons vallen ons weit af van de dingen wat we vingen, is meest wichtig voor ons. We vallen ons weit af van gemeenschap hebben met anderen. We vallen ons weit af in gemeenschap met onze kerk. En vele van ons, we vallen ons weit af met gemeenschap met God. So ik wil jullie aanladen, om met ons op een videoseries doorgaan, dat als je merkt voor kleine groepen, van september den 1. tot oktober den 10. En in deze series waar we doorgaan, wil we wat een gemeenschap hebben met God, met mensen en ook met onze community, waar allemaal we leven. En wanneer je ook niet in de LifeGroup zijn hier in Deer Church, ik wil je aanladen, dat de wegen dit doorgaan, vielleicht zijn er een groep mensen Ramadan wat je kan de top doorgaan. En ook wanneer je niet part zijn van deze kerk en je wil de wegen dit doorgaan, ik wil je welkom om met ons top dit doorgaan. Ik geloof dat God heeft veel groter in zijn voor ons. Hij heeft veel groter wat hij wil in ons doen. En zo ik wil je aanladen, september den 1. tot oktober, dit 10. waar we deze series doorgaan. De series nennt zich Trägtaub brengen. En dat is mijn hoopning voor ons, dat we worden dort wat we gaan laten uiteengaan, dat wordt Trägtaub komen, dat we een fijne gemeenschap hebben met God, met mensen en ook met hoe we leven. So, wens je God te zijn en goedendag.